Je kan in Photoshop ook filmpjes bewerken. Hier zie je een klein voorbeeld. Dus dit is het originele filmpje. En dit is het filmpje dat bewerkt is in Photoshop. Hoe doe je dat? Wel, eigenlijk moet je eenvoudigweg jouw originele filmpje exporteren naar afzonderlijke afbeeldingen. En die afzonderlijke afbeeldingen moet je dan één per één gaan bewerken. Natuurlijk, als je dat één per één gaat bewerken, dan ben je lange tijd bezig. Dus daarom moeten we heel dat proces proberen te automatiseren. En dat kan je doen met het deelpaneeltje handelingen. Als je dat niet ziet staan, dan ga je naar venster en dan open je handelingen. Dus het eerste wat we nu gaan doen is het originele filmpje exporteren naar afzonderlijke afbeeldingen. Dus we gaan het filmpje openen via bestand openen. En dan openen we het filmpje. Zo. Nu kunnen we eigenlijk onmiddellijk het filmpje gaan renderen naar afzonderlijke afbeeldingen. Dat doe je via bestand exporteren, dan video renderen. Je selecteert een map, een nieuwe map, waarbij of waarin alle afzonderlijke afbeeldingen moeten terechtkomen. En Adobe Media Encoder verzet je naar Photoshop afbeeldingsvolgorde. Je kan eventueel je filmpje nog vertragen, of eigenlijk niet vertragen, maar verkleinen door het aantal frames per seconde aan te passen. Maar als je computer een goede computer is, dan kan je dit gerust laten staan. Ik druk op rendering. En om toch de kwaliteit, om toch eigenlijk de grootte van het filmpje niet te zwaar te maken, kies ik ervoor om de kwaliteit van de afzonderlijke afbeeldingen iets te verkleinen. Maar als je filmpje dient voor op het scherm te tonen, op het computerscherm te tonen, dan kan dat echt geen kwaad. Ik druk nu op OK. En dan zie je dat mijn computer ondertussen de afbeeldingen aan het inladen is in die nieuwe map hier. Ziezo. Dus hier zie je dat hij het filmpje heeft onderverdeeld in verschillende afbeeldingen. De volgende stap is het openen van een van die afbeeldingen. Je sleept het naar het icoontje van Photoshop of je doet bestand openen en dan klik je op een van de afbeeldingen. En het allereerste wat we nu gaan doen is in dat deelpaneeltje van handelingen een nieuwe handeling aanmaken. Je kan dat een naam geven en je drukt op opnemen. Goed, alles wat we nu gaan doen gaat het deelpaneeltje handelingen als een cassetterecorder opnemen. Dus als we bijvoorbeeld de kleuren gaan aanpassen van onze afbeelding, druk op OK, dan zie je dat hier in verschijnen. Ik ga nu ook nog eventjes de niveaus aanpassen. Om het contrast te verhogen. We gaan er iets duister van maken. Ik ga er ook nog een filter op zetten. Laat ons eens pointilleren. Zo. En je kan nog een aantal dingen doen. Let er wel op, je kan niet alles doen. Je zal dat straks, alleen je zal dat wel merken als je daarmee experimenteert. Als je bijvoorbeeld gaat zaken selecteren,
en diezelfde selectie wil toepassen op andere afbeeldingen, dan kan het zijn dat dat niet lukt. Hè. Dan ga je moeten, als je nadien, dat gaan we dan straks zien, als je dan nadien die handeling gaat toepassen op je andere afbeeldingen, zal je moeten hetgeen dat niet lukt aanklikken en in de vuilbak gooien. Maar goed, nu neem ik verder op. Nee, ik ga nu toch eventjes stoppen. Want wat wil ik ook doen? Ik wil op elke afbeelding een nieuwe afbeelding plakken. En ik zou eigenlijk graag dit oog overheen die afbeelding plakken. Dus ik ga eerst hier een kleine bewerking aan doen. Ik ga dat nu gewoon snel eventjes doen met de lasso. Dus ik wil eigenlijk hier het regenboogvlies wegknippen. Ik zal misschien de pupil laten staan, dus ik druk op de Alt-toets om deze selectie te behouden eigenlijk. Dubbelklik op mijn laag. En dan kan ik Backspace doen om dat te verwijderen. En nu ga ik eigenlijk alles gaan selecteren. Command-C. En ik ga eerst eens kijken of dit goed past op mijn afbeelding. Het is een beetje te klein, dus ik ga nu weer terug en ik ga het een viertal keer vergroten. Het effect zal misschien niet zo schitterend zijn. Dus ik ga hier de afbeelding 400% vergroten en ik selecteer opnieuw alles. Dus Command A of Ctrl A, Command C. Command V. Het is nog iets te klein, dus ik ga het toch nog een beetje vergroten. 110%, dat zal wel genoeg zijn, denk ik. Command C. Command V, ja, dat past. Oké. Dus wat ik nu ga doen, ik ga de afbeelding weer wegdoen en ik ga weer verder opnemen. Dus mijn laatste actie dat ik gedaan heb was pointilleren. Dus ik zorg ervoor dat die is geselecteerd. Ik druk op record. Ik plak, Command V. Ik weet nu niet, als ik die afbeelding ga verplaatsen naar links, of je dat ook op elke afbeelding gaat doen. Ik zie niets verschijnen, dus waarschijnlijk gaat hij dat niet doen. Dus ik ga het weer wegdoen en ik ga het even stopzetten en dan ga ik die laatste acties toch verwijderen. Oké. En wat ik dan ga doen, ik ga ervoor zorgen dat de afbeelding hier al is gekropt. Dus ik ga er een stuk afsnijden. Zo. Op die manier wordt het ook rechthoekig. En als ik dan plak, gaat het meer op zijn plaats staan. Dus ik ga hier alles selecteren. Command C. Command V. Ja, dat is perfect. Dus ik ga een stap terugzetten en ik ga nu weer beginnen opnemen. Dus na het ventileren neem ik op en ik plak. Perfect. En nu ga ik gewoon dit zo gaan bewaren. Eventueel, ja. De huiskleur past niet zo erg goed, dus ik ga misschien toch nog de kleur een beetje weghalen via kleurtoon verzadigen. Dat had ik ook op voorhand kunnen doen, in de afbeelding zelf van het oog. Voilà, dit past misschien beter. En nu ga ik gaan bewaren, dus bestand, opslaan als. Ik ga opnieuw een nieuwe map aanmaken. Nieuwe afbeelding. Ik ga dat niet als Photoshop-bestanden opslaan, maar als JPEG-bestanden. Oké, bewaar. Kwaliteit op 3, dat is goed. Oké. En dan sluit ik mijn document ook af. Dus hou rekening mee, hij is dat hier allemaal aan het opslaan. Dus ook als ik het afsluit, niet opslaan. Ups. En nu druk ik op stop. Dus nu heb ik een volledige handeling aangemaakt die Photoshop kan toepassen op al mijn andere afbeeldingen. Wat ik wel nog eerst ga doen,
Dus ik heb al één afbeelding bewaard, maar ik ga die wel verwijderen, want ik ga die toch opnieuw gaan bewerken en opslaan. Zorg er ook voor dat je ondertussen niet ergens anders iets gekopieerd hebt, bijvoorbeeld een stuk tekst of zo, want anders gaat hij in plaats van het oog telkens een stuk tekst op jouw afbeelding plaatsen. Goed, nu gaan we alles automatiseren. Dit is eigenlijk het leukste aan het verhaal. Dus we gaan naar bestand, we gaan naar automatisch en dan drukken we op batch. Links kan je kiezen voor de bronmap. Dus dat is onze map met originele afbeeldingen. Die klikken we aan. Dan rechts kiezen we onze map met de nieuwe afbeeldingen. Dus die map is nog leeg. En dan heb je hier bij handeling de naam van de handeling die je wilt toepassen. Dus die staat goed, die staat op video. En als ik nu op OK druk, dan zie je dat hij afbeelding per afbeelding bewerkt. En ook in de juiste map bewaard. Dus we laten dit eventjes gebeuren. Kijken eventjes of er effectief beweging in zit. Ja, ik denk het wel. Ziezo, mijn computer heeft er toch enkele minuten over gedaan om al die afbeeldingen te bewerken. Terwijl het eigenlijk maar een filmpje is van nog geen 10 seconden, dus hou er rekening mee dat het wel eventjes kan duren. Nu rest ons nog één ding te doen, dat is namelijk van al die afzonderlijke afbeeldingen opnieuw een filmpje maken. En ook dat kan je doen in Photoshop. Je gaat naar bestand, je drukt op openen. Voilà, het mapje met nieuwe afbeeldingen staat open. We klikken één foto aan en we drukken hier de optie afbeeldingsvolgorde in. We drukken op open. Hier kunnen we nog de framesnelheid bepalen, dus eventueel kan je daar nog je filmpje versnellen of vertragen. Ziezo. Dan drukken we op play en kunnen we in preview eigenlijk ons filmpje zien. Nu, hier gaat het denk ik wat trager omdat wat Photoshop wat moeite heeft om het filmpje in te laden, maar we kunnen het filmpje ook weer gaan renderen. Dus dan gaan we naar bestand, exporteren, video renderen. Dus exact hetzelfde als de optie die we nodig hebben om ons video om te zetten in afzonderlijke afbeeldingen, dus video renderen. Alleen gaan we nu geen afbeeldingsvolgorde creëren, maar een filmpje. Dus daarvoor moeten we dat zetten op Media Encoder. Dan zie je hier dat de extensie verandert naar MP4, dus dat is een video-extensie. Ik kan het een naam geven. Dan de map selecteren waar we het videotje willen opslaan. Zo. Dan drukken we op rendering. En dan gaan we eens kijken. Ziezo.